eens. Zo beginnen alle sprookjes, maar één van mijn favorieten is toch wel Sneeuwwitje en de 7 dwergen. Juffrouw Greetje als Sneeuwwitje gaat op pad met haar 7 dwergjes. Juffrouw Katrien en juf Geertje helpen een handje in de mijn. Wie zou dan de prins zijn? Ik zal duwen. Ik zal... Wat ik duwen? Chelsea! Mooi! Chelsea, mooi!